Welkom bij de DBO-show, de enigste show over Friezen en haar auto's. Joet kennen wij een doeleersblokje om bij Rindert in Nijland, een liets plakje vlak bij Bolten. Hey, Hoi. wat bist aan het Mijn moezennest uit de auto onthellen. Ja? Als Ja. het moet een nest in. Ja, mijn moezen erin zitten. Oh jee. Ja, er zit nog wat roep in, maar Als ze er wel weer uit of... ja, nou ja, maar straks maar even een klem in zetten. Oh. Of in het hak. Oké, maar dit is dus een auto. Dit is mijn auto. Het is een oldtimer. Dit is een oldtimer. Waarom hast je voor oldtimers gekozen? Oldtimer houdt zijn waarde. En ik vond het ook zonde om, als je een normale auto hebt, Ja. om daar die heel in te pompen en het bloed niks wordt. Oké. En wat hast je er al je rond in? Ik heb de velgen verloren, Ja. achter weer verbreden. En voor is origineel. Hey, dobbelstien. Ja. Wat leuk. Dubbelstjen. Hoor een motor erin, er zit Kun je die officieel. Ja. Officieel zit er Zo. een 15, die luidt officieel een 1300 motor in. Ja? En er luidt nog een 1600 motor in. Oké. Maar er komt een 12 liter in. En wat is daar speciaal erop? Dus een 12 liter, er zit wel meer vermogen in. Oh. Is eruit heen. Ik zie hier Walinga polyester. Waarom zit dat er hier op? Ja, dat is van mijn bedrijf. Bedoel, hier staat Rindert Walinga. Dus Ja. dan is dat, hast je Ja. een eigen bedrijf dus. Ja, dat is mijn eigen bedrijf. Hast je een favoriet doeleersblokje? Ja, ik kan wel even. Even een Walinga polyester. Ja, en ja, ik kan wel even. Nou, doen we dat. Kijk erin. Ja, Of hoor. Ja, voor de aan de overkant? andere kant. Nou, Oké. dit is de werkplaats van mij. Ja? Oké, Mooi, dus hier hast je een merk. eigen bedrijf. Hast je. Ja, ja, hier doe ik mijn polyesterwerk. En ik zei er nog een kever staan. Is het Ja. ook een, zeg ik die een auto? Nou, die wie van mij. Die is nog net meer van mij, maar ik met hem ook weer verkepen. Ja. Dus ja, kever. Die heb ik van mijn vriendin kregen. Dus, Oh. En hast die vriendin wel eens mijn auto? ja, die heb ik heel af en toe wel eens mooi. Die wil wel mij dus. Ja, dan moet ze. Dan mat ze. Die wil Ja. wel in die rare stwoltjes van die Ja, zitten. ja, lauwe net. Waarom niet? Omdat ze zei dat ze een dik kont heeft, maar dat ze er net tussen past. Maar Oh, dat vond me citaat toch? dat valt wel mooi. Nou, is het wat laten zien hier? Of is het... Nou, vooral- dit is een flipfront. Dit is de voorkant van zijn kever, in principe. Oh, ik zie het. hè. Mag Een het wel polyester. even- Ja. En Ja. we kunnen er eventueel wel even uit hellen. En dan kun je zien wat het resultaat is. Ik zou wel wat bedoeld, maar dat mag wel. Wat was nou? De looks... Ja, ik roep hem los. Niet een mouwen bij. Dat komt eraf. Zo. Nou, dan is Dit is waar dan. dit de voorkant van de kever. En dan kun je dit vervangen Oké.
in plaats van dat ik al dat blikwerk heb. Dus van, de brandstoftank zit eronder. En die daar kun je dan makkelijker bij de elektronica en bij alles plus het is lichter zitten ze. Ja. Oké. Nou, maar we verder? Ja, kunnen we verder. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. Waar gaan we nou heen? We gaan nou even naar Wout Zielstra, zeg maar, mijn oude boorman. En daar heb ik dan als hobby naar de sportschool en krachttraining. Oké. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down. Je traint dus. Ja. Zo'n traintje. En dan... En Wout Zielstra, die helpt je mij? Of, Ja, die helpt iedereen, die is wat coach en ja, en hij traint er zelf tussendoor ik nog wel eens even. Oké. Dus Was dat sterkste man van Friesland weer? nee, dat wil ik net worden, want dan moet ik mezelf voor intensief Als trainen bij de dan. auto's Dat is blijven. ja, dan Blijven lauwer bij bij de de auto's. Let eens wat zien. Nou, ik ken dit is wel even wat. Hoeveel kilo is? Dit is 50 kilo. Oké. En 50 kilo in je bank drukken. Nou, Nou, dat is voor mij dat net zo moeilijk. hoeveel kilo dus oors dan? Nou, dat hing het even van de dag af. Zeg maar. Dat Nou. hing het, als ik me vet veel, dan, nou, ik denk 74 kilo. Zo. Dus, En die stien? Zal ik die eens optellen? is die in? ik Nou, dat? als dat er is. En dat is weer ding of wat? Stien bij zwier, hè? Dus ja. Oh, dat kijk wel. Nou, dan maar Zo. gewoon sterkste vrouw. Van Ja, dat Friesland gaat misschien. maar wel. Nou, leuk dat je er eenmaal gaat zien. Hey. Goed. Nou, hoe is het leuk? Ja, super. Ja? Ja, Nou, ik vond het in ieder geval hartstikke gezellig. mooi. En hartstikke coole auto. Ja, goed. Hartstikke bedankt in ieder Ja, geval. leuk bedankt. Vies nou nou dat Rindert de stoerste of hipste auto had? Stem dan op hem via de social media. Dit was alweer de allerlaatste aflevering van de DBO Show. Hartstikke bedankt voor het zien en onzien.